Oké Google, mosquito. According to Wikipedia, Echt, het werkt altijd. Hè? Ja. Alle tweakers hebben wel een gadget in huis waarmee ze hun huis slimmer kunnen maken. Maar sommige mensen hebben er echt een hobby van gemaakt. Dat zijn echte smart home helden. Vandaag ben ik in Noordwijk, ga ik bij Paul op bezoek en hij heeft zijn huis echt onwijs slim gemaakt. Ik heb ook 2 dingen meegenomen. De Google Nest Cam en de Google Nest Doorbel. Die gaan we ook nog installeren en uitproberen. Dus, let's go! Hey, goedemorgen. Paul, goedemorgen. Fijn dat je er bent. Ik begrijp dat jij je huis op heel veel manieren slimmer hebt gemaakt. We zijn heel benieuwd om dat te zien. En ik heb ook wat voor je meegenomen. Kijk, mooi. Dan kom verder en laat ik je alles zien. Toppie. Jij hebt dus een huis dat echt op heel veel manieren slimmer is. Wat heb je allemaal gedaan? Nou, ik ben begonnen met een paar lichtbulpjes van Philips Hue. Je gaat een beetje uitproberen wat allemaal kan. En dan ga je dat langzaam een beetje uitbouwen. We hebben hier een brievenbus beneden staan, die staat aan het begin van de oprit. Dus ik heb daar een sensor ingebouwd en op het moment dat er dan post is, dan krijg ik een notificatie. En om ervoor te zorgen dat niet al die applicaties ook bij mevrouw geïnstalleerd hoeven te worden, krijgt zij een ouderwets sms'je. En dat kan je allemaal heel simpel regelen via if this and that. Oké, dat is jouw ecosysteem? Ja, dat is een beetje waar ik alles mee koppel. Ik heb een aantal Kami-camera's geïnstalleerd, ook rondom het huis. Daarboven hebben we rolluiken en daar hebben we ochtend- en avondroutines voor aangemaakt. En je hebt 2 dochters ook. Hebben die ook iets waar ze wat aan hebben? Als ze een spelletje willen spelen, dan roepen ze hey Google, Mario Time. En dan gaat alles aan, hoeven ze alleen de controller op te pakken en dan kunnen ze lekker spelen. Lekker plekje. Lekker hè? Paul, we zijn nu in jouw mooie game room. En jij hebt een dagelijkse frustratie waar je een mooie oplossing voor hebt bedacht. Veel last van muggen hier, maar daar heb ik wat op bedacht. Oké Google, mosquito. kill the goddamn bastard. En op die witte muren heb je hem zo te pakken. Ja, mooi. Nou Paul, we hebben een mooie rondleiding door je huis gehad. Echt allemaal slimme dingen gezien, superleuk. En we hebben ook nog extra dingen die we kunnen gaan installeren. Nou top, gaan we het allemaal nog slimmer maken. Ja, precies ja. Het is een kleine upgrade. Ja. Kijk, daar staan we. Ga jij naar boven, ga ik even aanbellen. Is goed. Hey Mark, Hey Paul. gaan we die cam even installeren? Nou, het ziet er goed uit. Haarscherp. Ik kan alles zien. Mooi. Paul, heel erg bedankt voor je rondleiding en dat we al je slimme oplossingen hebben mogen zien. Nu heb je ook de doorbel en de Google Nest Cam. Is het nu klaar? Nee, waarschijnlijk niet. Nee. Maar hier ben ik wel heel blij mee. Super. Nou, heel veel succes met het slimme huis. En hartstikke bedankt. Nou, jullie ook bedankt. En tot ziens. Ben jij nou benieuwd wat Paul en de andere testpanelleden van de Google Nest Cam en de Google Nest Doorbel vonden? Ga dan naar de Price Watch op tweakers.net. Doeg!